Er is op het ogenblik een run op huisdieren. En dan vooral hoen. Maar de jongensklokking zegt, zie je een prutte meisken gezelschap voor in huis. En een reden om nog de deur te kennen. We bedienen op dit moment, zo'n beetje heel Nederland. Dat hadden we altijd wel, maar dan waren het uitzonderingen. Maar nu is het eigenlijk iedere week komen mensen, Limburg, Rotterdam, Zeeland, West-Friesland. Dus Enkhuizen, Hoorn, Alkmaar, die hoek. Overal zien we ze wel vandaan komen. Het is bizar. Sommige mensen zitten wel 2,5 uur in de auto voor een hoen. Maar als ze hem dan net krijgen, is geen garage. In eerste instantie vragen we de klant natuurlijk uit. Even goed helder krijgen van hoe ziet je leven eruit en hoe zou je willen dat het leven er straks uitziet. Als we echt denken dat een plek niet geschikt is, omdat mensen niet kunnen zorgen voor een dier, omdat ze bijvoorbeeld 40 uur in de week werken, dan valt er bij ons een negatief advies voor adoptie. Dus dan gaat het dier niet weg. Nou, is dat meestal impulsief een huisdierkeepje, het Henry nog oren zwaargen. Ja, wat er nu in deze tijd natuurlijk gebeurt, is dat hondenscholen zijn dicht. Dus mensen die in het begin van corona een jonge hond aangeschaft hebben, hebben natuurlijk veel minder de mogelijkheid om met het dier te trainen. Dat kan straks de nodige problemen op gaan leveren. Honden zitten allemaal nu in de leeftijd 9 maanden, soms iets jonger. Honden zijn weinig tot niet gewend dat de baas afwezig is. Straks gaat de baas in één keer weer aan het werk, dus dan is die waarschijnlijk veel meer alleen. Daar kunnen gedragsproblemen uit voortkomen dat de hond het niet gewend is. De baas is in één keer weg en die was er altijd. En hoe moet dat dan? Uiteindelijk ontneem je een hond die in een gezin zit. Zijn veiligheid, zijn verzorging, zijn vermaak, alles valt in één keer weg. Want de baas gaat 's ochtends naar het werk. Ja, je weet niet wanneer die baas weer terugkomt. Dus we verwachten daar eigenlijk ook nog wel wat gedragsproblemen. Dus dat baart ook wel wat zorgen. Henry wil meestal daarom waarschuwen om goed na te denken voordat ze een huisdier aanschaffen. Het wordt vooral heel belangrijk dat we ons realiseren dat mensen die nu nog overwegen om een dier te nemen, dat je weet dat de verplichtingen er ook zijn na corona en dat vooral de zorg voor het niet 40 uur alleen in huis zetten, dat je daarover na moet denken hoe je dat op kan lossen. En daar zijn heel veel mooie oplossingen voor, dagopvang, pension, hondenuitlaatservices. Maar die oplossingen kosten geld en reken dat mee in je overweging op het moment dat je gaat nadenken over de aanschaf van een hond. En kijk goed na. Er is een levendige handel op de verschillende media die beschikbaar zijn. Prijzen zijn extreem hoog. Wees kritisch en kijk wat je krijgt voor het geld wat je ervoor moet betalen.